Als het om toerisme in Friesland denkt, dan denkt ze zelfs om de watersport, de eilanden en de rest. Maar er ben ik oren, meer verborgen parels. Al is verborgen misschien net helemaal het goede woord, want hij stiet aardig in het zicht. Dit is de Oldehoven, in het Friesk de Aardehou. Hij stiet skever als de Tour van Pisa. En elk jaar beklimmen tienduizenden mensen de treppen van dit wonderlijke bouwwerk en krijgen dan een rondleiding van een toerwachter. Maar er is maar één oppertoerwachter en dat is William Lord. Jo hebt een protte leefde voor de Oldehoven. Ja, nee, net als alle andere leven, maar daar ben ik hartstikke trots op die toren. Ja, maar waarom ben je daar nou grutskop? Ik bedoel, hij is iets scheef. Ja, dat is typisch Leeuwarders. Wij mopperen altijd, het is niks, het wordt niks, zal nog eens dat worden. Nou, met dit ook zo. En toch ben we hartstikke blij met die toren. En we echt Leeuwarders zijn toch oom tegen die toren. En als je terugkomt van vakantie, dan gaat hij eerst kijken of de dingen nog wel staan. En dan gaat hij pas naar huis. Dus hij had iets met die Oldehoven. Lang wie Ljouwert wat een grauwe stad. Maar een protte jernmoeder en weinig uitstraling. Maar zijn 15 jaar verhoorde dat. SC Cambuur werd per ongeluk kampioen en promoveerde. Een takkelijke tijd werd het centrum opknapt. Landelijke evenementen als Serious Request en The Passion kwamen naar de stad. En in 2018 werd Ljouwert uitgeroepen tot culturele haardstad van Europa. En zo'n die tijd weten toeristen de stad massaal te vinden. En nu verbazen de Ljouwerters hadden hoe de toeristen die krekkers in Pisa maar de Oldehoven op de foto gaan. Het vroegere symbool van mislukking is nu opeens een toeristische trekpleister. William Lord heeft zelfs zijn eigen theorie over hoe dat kan. Dat komt omdat die scheef is en krom is. Het is gewoon een hele speciale toren. De meeste torens staan alleen maar scheef. Kijk, dit na 10 meter stond hij al 2 meter uit het lood. Dan gaat hij weer recht bouwen. Mijn vrouw zou het hebben, breek af die rots, hier beginnen maar opnieuw. Maar hij gaat recht weer omhoog. Dus hij is aan die kant ook krom. En aan die kant scheef. En dat maakt hem natuurlijk heel bijzonder. Bij Pisa staat alleen maar scheef, dat is niks. Dit is een echte toren. Deze staat krom En scheef, ja. Ja, dat is toch heel bijzonder. Ja. Zo. De grote vraag is natuurlijk, hoe kan het dat de Oldehoven zo scheef stiet? Wat moet je hier zoeken in dit plaatsje? Dit was de Middelzee. Zo rond 800 na Christus komen hier de eerste bewoners. Nou, hier kun je alleen maar wonen als je op Terpen gaat wonen. In 1529 krijgt Jacob van Aken de opdracht die toren te gaan bouwen. En wat blijkt dan later? Dat hij uitgerekend met die hele zware trapkant op zo'n niet zichtbaar terpje gaat bouwen. Heeft hij niet kunnen zien, ook niet kunnen weten, denk ik. Ja, en dan verzakt hij dan staat hij na 10 meter of 2 meter scheef. Dus hij bouwde hem per ongeluk op een oude terp. Ja, op een glooiing van zo'n terp. En een terp is altijd zacht materiaal. Een terp is plaggen en afval, meer is het niet. Nou ja, dat houdt het nooit natuurlijk, die hele zware trapkant. Het loopt wel raar op deze manier. Ja, nou ja, je staat nog de eerste 10 meter, 2 meter uit het lood. Dus dat merk je hier heel goed. Maar kan de Oldehoven niet omvallen? Nee. Nee? Nee. Hij zou hooguit kunnen breken. Breken? Ja, in tweeën. Maar goed, dat wordt voorkomen door die trekstangen. Maar die stangen houden de boel weer bij elkaar. Ja, zo zou je het kunnen stellen. Kun je hier altijd nog wat van genieten? Ja, dat is... ja, dat durf ik haast niet eens te vertellen. Nee. Toen wij stopten met de bouw van deze toren, moesten we toch een hele hoge toren hebben. We kregen een nieuwe toren. Heet ook de Nieuwe Toren. Dus 1533 bouwen we die toren. En bij een enorme storm in 1884 moet die afbroken worden. 1884 bouwen we die toren. En in 1976, Capella-storm, dondert die toren om. En dan bouwen we uiteindelijk de hoogste toren van Noord-Nederland, hoger dan die van Groningen. En dan donderde de steen naar beneden als een wie verwacht werd. We moeten gewoon geen torens bouwen. Ja.